De politie had Joert in Ljouwert het witte bestelbusje gevonden dat na alle gedachten sneuntejoen belutsen weer bij het slimme ongeluk op het Ljouwerter Zuiderplein. Bij dat ongeluk rekken een scooterrieder van Jontjenier uit Ljouwert zwier verwoenen. Na dat ongeluk ried de bestuurder van het busje terug zonder het slachtoffer eerste hulp te verlenen. Een toevallige tjoege hielp het slachtoffer wel. Wiels de man dat dier waard zijn fiets troch een oren voorbijganger stellen. En daarna waren mensen van de media die het opnames maken, troch weer een orenpassant bedriegen met een mes. Je zit aan mij net. Kom hier naast. Kom hier achter. Ja, een Antilliaanse man die liep eerst de brandweer in de weg. Vervolgens kreeg hij een discussie met een politieagent. Toen werd hij weggestuurd. Liep hij door het lint heen, duwde het lint tegen mij aan. Waarop ik dus ook reageerde van, doe even normaal, dit kan zo niet. En vervolgens liep het uit in een bedreiging. Waarbij hij ook een mes pakte. Een omstander die bemoeide zich er ook mee, die tikte tegen zijn wiel aan. En die zei ook van, doe even normaal, doe rustig, dit hoeft zo niet. En die Antilliaanse man die bleef alleen maar ruzie zoeken en die bleef met zijn mes zwaaien. Je zit aan mij net. De cameraman had onjef te dienen. De eigenaar van het witte busje is intussen als vertochte troch de politie jet. Het slachtoffer is overgebracht naar het UMCG ziekenhuis in Grains.